Praag, fietsen dwars door het centrum. Het was even lekker een weekendje in Praag. Terwijl het slecht weer was. We zaten gelukkig in een hotel. Nu gaan we weer op zoek naar het fietspad langs de Moldau. Het is gelukkig niet al te druk, weer op 9. We zitten nu weer op het fietspad langs de Moldau. Nu is het kilometerade uit langs de Moldau. Euro 207. En dan wordt het straks de Elbe richting Dresden. En we gaan nog even wat heuveltjes geen e-bike. Dan fiets ik te langzaam. Nu zijn we echt de stad uit, 12 kilometer gefietst. Ging eigenlijk heel makkelijk langs de maandagochtendspits. Dwars door het centrum en dan de vrijliggende fietspaden langs de Moldau. Pad. Oh nee, het gaat niet door. Dan straks weer bij de brug komen we weer bij de fietsroute. Ja, dit is een modderpad geworden. Die fietssnelweg van Praag naar Dresden. Het is gewoon helemaal verwaarloosd hier. Het is wel gemaaid. Het is weer een lastig stuk hier. Bloemen. Fietsen. Nog goed met de Wizards mountainbiken. Valt me alles iets mee. Niet te vroeg juichen. Er zijn nog mensen in de Moldau land. Wereldfietsers geloof ik.
best op deze plek geweest kunnen zijn. Zeker als het nat is dit niet echt om aan te raden. Mooie paddenstoelen. Passage. Nu zijn we in Melnik. We zijn op weg naar de Devil's Head. Dit is ten noorden van Melnik. En het gaat over dit soort kleine landweggetjes. Naar Devil's Head. Even een stukje lopen, 300 meter vanaf de parkeerplaats. En daar zijn ze. Het is wel een erg aardig weggetje. Dit is een Messeno. Lijkt een beetje op het Teutoburgerwald. Met wat rotsen, links en rechts. Heel rustig weggetje, de 010 fietsroute. Nu zitten we weer op een asfaltweggetje. Zo even door een mooi kloofdal. Een beetje onverhard. Vals plat omhoog. Ja, dit is een hele mooie fietsroute, die 010. Overal rotsen. Daar is Kokkorin Castle.
Stoplog en gaten. Niet voorzichtig hier. Dat is nog pothol. Een van de mooiste weggetjes die we tot nu toe hebben gezien in Tsjechië.